Maar er is meer natuurlijk dan alleen maar slachtoffers. Ook de kost van de oorlog mogen we in rekening brengen. Eén bom gooien kost 13.000 euro. Ongeveer hetzelfde als 40 verpleegsters een gans jaar laten werken op humanitair vlak in Afghanistan. Dus daar kunnen wel andere keuzes gemaakt worden. Schandalig dat Belgische troepen in Afghanistan veel burgerslachtoffers maken. En daarom kom ik zoals met veel andere mensen hier mijn stem laten horen. Je manifeste contre les F-16 qui vont être envoyés en Afghanistan parce que je trouve ça vraiment absurde de participer à une telle guerre. In plaats van F-16 te sturen, zou het eigenlijk beter zijn om de mensen echt te helpen met echte solidariteit en niet met valse solidariteit zoals met militaire middelen. Dus eerder met bijvoorbeeld de gezondheidswerkers naar daar te sturen of mensen die helpen om het land echt op te bouwen en niet verder af te breken eigenlijk. Mais voilà, je suis ici parce que je fais partie d'Intel et que je veux absolument me battre contre l'envoi des F-16 en Afghanistan. Je trouve que le gouvernement belge doit absolument arrêter d'aller faire la guerre en Afghanistan et doit penser à reconstruire et à aider ce pays à la place d'aller y combattre. Oh, wel, Krembo's in Afghanistan, hein? 4 F-16, dat is er niks nodig. Dat geld zouden ze veel beter kunnen gebruiken voor sociale projecten, de wederopbouw, de veel mensen in de miserie. En we riskeren de levens van onze soldaten. Gisteren zijn nog 2 soldaten gewond geraakt. Er zouden er nog meer kunnen volgen, helaas. Dus die F-16's moeten dringend terug naar huis.